Na de afloop van de dienst werden ze graag gestraft met de officiële militaire politie gebracht. Daarom heeft een dierenbraak sergeant voor de officier. Hij zat de kaarten in de kerkpas antwoord. Maar dat daar dus zijn knaap heel veel van het antwoord moest soldaat. Dan zullen we hopen dat als je één deugdelijke herinneringen hebt, dan ik schrijfstraffen met wie op. Kijk, luitenant, ik ben 6 dagen op patrouille geweest. Maar ik had geen meer over kerkboek. Maar ik hoop te kunnen overtuigen op rechtheid van de herinneringen. Dat hij dit had gezegd, begon zijn verhaal. Kijk, luitenant, als ik naar de aanstaande spel kijk, weet ik slechts één God is. En de tweede vertelt dat de Bijbel in 2 delen verdeeld zijn, het Oude en het Nieuwe Testament. Als ik de 3 zie, dan denk ik aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. De 4 overleggen aan 4 van deze nieuwe optreden: Matthäus, Marcus, Lucas en Johannes. De 5 zijn de 5000 maal op de randen van de zon in, bij 5 barrenbaars werden gestoten. Ook de 5 bleven bespaard. Bij 6 denk aan 6 dagen komt de Heer benadering. Bij 7 herinneren we de 7e dag, de rustdag. De 8 doen de 8 mensen die gered werden toen de aarde vernietigd werd. Het waren Noach, zijn vrouw, zijn zonen en hun vrouwen. Bij 9 denk aan de 9e laatste rennen van de zonde, maar 1 van de 10 totaal gesteld is. Bij 10 denk aan